en dan hou je zelf een motorclubje opgericht, een rijersclubje. En ja, omdat je dan door in de hei komt, weet ik ook al over die evenementen. Zien dat allemaal mannen hier uit de regio? Nee. Het clubje is wat minder wel. Maar je kent zoveel mensen, dan gaat het dan met rijden. Ja. We hebben onze naam nog gewoon gehaald, of dan hebben we gewoon een clubje. Fools on Fuel! Ja. Dus dat hebben we gewoon nog. En ja, er zijn er een paar afgevallen, er zijn er een paar bijgekomen. En wie zeggen ook maar al, is het app gewoon je worsten wat te doen. Het doel is erheen rijden. En eerder maak ik de route of je rijdt erachteraan. En dat is het mooiste. Blijf een uurtje door, 1,5 uurtje en dan rijd je terug. Hey, maar een camping waar ook bandjes optreden? Camping de Hei? Ja, onze geluidsman Maurice de knik van ik zit in de business hè. Ja. Hoe het wel eens gewerkt hoor? Ja, we zijn nog met AC/DC geweest een keer. Zie je wel? Ja, maar is het dit jaar lang nog of niet? Ja. Afgelopen jaar. Ja. Want ik kon net vertel zelf maar. Maar kom ik even bezig stonden, ik heb het qua geluid. Ja, ik doe inderdaad al heel erg lang geluid voor AC/DC. Ja. AC/DC tribute bandje. Ja. En we werden altijd heel erg hartelijk ontvangen, moet ik zeggen. Ja, daarom hebben ze afgelopen jaar ook teruggevraagd. Ze hebben 24 jaar bestaan, Ja. hebben ze daar gevraagd. En dit jaar is 30 jaar bestaan, hebben ze ook wat teruggevraagd. Omdat Tony Wiel helemaal gek is van AC/DC. En ook nog een keer. Oh, dus daar was er alweer heen? Ja, nee, maar het was zo goed. En ik ken Maria goed van Lambert, een drummer. En die contacten die hebben we goed aan. Maar ik doe daar, als er wat te doen is, als er dat is de programmering. 75 tot 80 overnachtingen zien, dan bellen ze me op of dan krijg ik door mij, dus hier, regelen is een bandje. Ja. En ja, dat, alleen maar tribute bij, rock tribute. Dus als je daar AC/DC en Rocking in the Free World van Neil Young speelt en de Guns N' Roses, dan hebben we dat genoeg. Dat is goed. En een beetje fatsoenlijk, niet, dan moet toch een beetje, als het publiek maar goed meedoet, dat vinden we heel belangrijk. En dan hebben ze de vaste datum, dus 2 dagen met Pasen, Pinkster, Hemelvaart en de opening en de sluiting. Dus die datum, dan moet ik al bij ze en dan eromheen. En als er dadelijk een motorclubje komt, ik noem wat uit Zuid-Limburg, en die hebben daar een weekendje met de mannen en de vrouwen, of met de mannen, en dan zien 20 man, dan komt nog een club in Den Helder. En ze krijgen die bevestiging binnen van, hey, hier komen, we hebben 60 of 75 overnachtingen. En we tellen er nog eens 25 bij, dan hebben we 100 man. Plus er komen er nog steeds meer locals. Ja, dan gaan we een bandje regelen. Dat is rendabel, geen entree of niks meer. Ik zie het al bijna voor me gebeuren. Rete gezellig. Komt er eens een keer heen. Volgende maand, we gaan nou 2 weken eerder om, is het St. Patrick's Day, hebben we een eerste bandje staan, 18 maart. Kunnen iedereen doorkomen? Iedereen. Ja? Ja, dan hoef je, of je met de camper komt, of met een tentje, of met de fiets, of met de scooter, altijd welkom. Het is geen biker, het werd gezet als motorcamping. Ja. Er komen ook die er overnachten, die er met een tentje komt met de camper, dat is ook zeg maar 90%. En ze komen steeds meer uit de buurt, omdat er wat minder te doen is. De mensen willen naar een kroeg, die willen live muziek. Ja. Van jaren terug was dat wel echt. Nu is dat een stuk minder. Hè. Dus die gaan het echt opzoeken. En hier in de regio is er nog live muziek, ja. Gewoon door de werk eigenlijk niet meer. Hè. Of door de werk, zeg maar gewoon dingen. Dat is alleen met de kamer of met de kermis. En dat, ja, maar en ze krijgen steeds meer naam, dus het is gewoon echt... Was ik vroeger ook al zo'n jong de brummertjes die opvoeren? Ja, ik heb vroeger al brommercross gedaan met een scooter. Want ik zag ook wat motocross-foto's stonden in de nood. Oh nee, maar dat zie ik kleine jongen die hier in de buurt die duiken wat sponsoren. Dat vind ik wel leuk. Dat zie jongens hier op de straat, wat in die rij zelf en die... Ja, ik doe een beetje in dat... t-shirt, textielhandel met dat duik laten bedrukken shirtjes en is dat die een boterham? Nee, dat is de hobby gewoon. Oké. Even zonder reclame te maken, wat is die merk? Dakdekker. Dakdekker? Ja. En dit doe ik er al 24 jaar bij. Als je komt naar Rauwenhuizen, daar heb ik altijd gerodied in die jaren. Toen trende accordeon van Geert Overnoom, van Geert Hermkes. Ja. Toen Boom uitkwam, weer een brouwerij in Aarsen, toen was ik rodie. En toen wij al het optreden stonden op festivals, Golden Earring, De Dijk, en er stond onder Rauwenhuizen. En dat ging steeds verder, dus ik vond het mooi om shirtjes te krijgen. Volgens mij heb ik dich wel eens over een podium zien rennen. Pinkpop zie ik mee, dat filmpje van Pinkpop, dat ik achter Martijn uitkom met de drumstuk, ja, echt. Ik heb er 3 jaar gezeten, toen ben ik naar Janse Bergband gegaan.
En toen ben ik voor Jan Hartman gaan werken in Rotterdam. Dus ik ben begonnen bij Pink Floyd in de Kuip in 1994 en ben geëindigd in 2000 met Bruce Springsteen in de Gelderdoom. En toen doe ik gewoon als Rodi? Ja, als Rodi. Gewoon als crew, met een local crew. Dus ik belde me op van hoeveel man hadden nodig. Ja, dan ging ik met een paar jongens uit de buurt erheen. En dan daags nou gewoon werken, kwam s'nachts 4 thuis en dan smijten we werken, s'avonds op 10 naar bed. Zo was dat gewoon toen. En toen ben ik op een gegeven moment gestopt. Ken ze dat liedje van Jackson Brown? Dat gaat eigenlijk over de roadies, hè? Dat als het publiek naar huis is en het laatste liedje is klaar en dan komen de roadies on stage en die gaan alles afbreken. Maar kreeg je dan ook iets mee van het concert zelf? Ja, wat je moest dan van smijten op 10 uur zien, dan moeten opbouwen. En om 4 uur komt de band, die doen soundchecken met het programma. En dan mij moeten mensen op de gast zetten, 2 man. En dan moest je gaan bellen, ik kon van Waans moet komen naar Rotterdam naar AHI, want ik heb 2 man. Dus dan moesten die mensen wat gaan regelen, ja, ik ben op 10. En dan kost je het concert zien. En dan als je gauw het concert om 11 uur af was gelopen, dan moest je... Gaas geven? Ja, dat was, het mooiste was, als je bijvoorbeeld Rodi was en je doet het licht, dan wij kregen een bepaalde soort kleuren t-shirt. Dus als ik een oranje shirtje had, dan huurde ik bij het licht. Dus de Rodi van het licht, dat kost precies zeggen, oh, dat met de witte jullie dat wil ik hebben. En zo gingen we er dan werken en dan moesten we met afbreken. En dan stond er buiten de jongens die de vrachtwagens vol laaien. En wij moesten zeggen, en dan waren we klaar, s'nachts 2 uur en dan weer terug hierin. Leuke tijd? Ja, maar wel zwaar. Omdat ik dat doe combineren, omdat ik niet meer bij Rowan en Jans Bagen kende, ik jongens die doen dat wel. En dan ik in zoveel tijd. Maar ik heb van alles gedaan. Ik heb van Michael Jackson in de arena tot Meatloaf, van Oasis tot Status Quo, van René Vroger tot Celine Dion, Pavarotti, noem ze maar op, Kiss. Dus dat was wel een mooie tijd, maar wel zwaar. Maar komen ze dan ook nog bij die artiesten in de buurt? Nee, hè? Maar ik heb in het beginjaar wel net die jongens van Rowan Herzie ken ik dan, die komt nog mee op een concert tegen, werd wel een backstage. Een jongen die ik ken, Nirvana Tuinfeest, daar heb ik nog goede connecties op Paaspot mee geweest, weet wel. Dat is wel al leuk, nog wel, maar dat gaat er nog allemaal wat allemaal minder. Maar de groep is nog wel op het dak? Ach ja. Want, nou heb ik vrij, mijn maandag nog wel beginnen. Hè? Nou, dat is ook spoorwerk. Dat is ook spoorwerk. Want er zijn er heel veel die zeggen van, ja, ik wil geen dakhaas meer zien. Ik wil nog wel wat zonnepaneeltjes leggen en zo, maar het echte dakdekkerswerk, daar willen er veel niet meer. Nee, dus ik probeer zo aan zijn mannen te komen, dat is niet meer wat. Ik ben al 34 jaar dakdekker, maar dat zie je wel de mannen met elkaar. Die jeugd die dient niks met de handen, dat is allemaal met de computer. En probeer er eens aan te komen, dat is met Metsla, Tummerlui, dat is allemaal zwaar. Ja. Maar lichamelijk maakt ze toch nog wel een vette indruk. Wow, ja? Dat gaat nog wel. Maar ja, afkloppen. Hè. Dus, terwijl ik veel de laatste jaar met de kraan en alles op het dak gezet, met de liftjes. Hè. Ja. Want rollen wegen 25 kilo, ja, dan gaat je moet ze wel sjouwen, maar het is niet even van een hele pallet van elkaar uit met de ladder moer. Nooit een keer goed gegleden of mes gestapt? Ja, of? Nou, in de vingers gesneden met een Stanley of iets, dat wel, maar gelukkig... Afkloppen? Ja, gelukkig niet qua bier gebroken of ja, je ziet wel enkele gevallen, maar niet er gezegd van ik heb in het ziekenhuis gewerkt. Ik heb wel collega's gehad die dan dat hadden. Ik dacht, wat huur ik, maar dat is een stofzuiger. Ja, nee, hij is een pletsje aan het zuigen, zal wel klaar zien. Kijk. Maurice, dat is ja, helemaal Maurice, dat kan ik de schoon poetsen, jong. Ja. Ik hoorde een ding, dat raakt me toch tegen die... Nee, maar wat dat betreft moest ik toch wel ook wel wat vrouwelijke hormonen hebben. Want ik kan ze en mee een interview geven en stofzuigen tegelijk. Normaal gesproken zeggen ze dat alleen vrouwen dat kennen, hè? 2 dingen tegelijk. Maar dat is toch mooi als dat is van niet. Want ik moest net even ergens naartoe en dan denk ik van, oh, je ziet een uur weg, je zet er dat ding aan. En hij is voor alles weg te halen. En wie lang is ze er al? Nee, dat werd 10. Oh. Dat werd in september 10. Maar nou is als er iemand hier is, dan gaat hij tollen en alles halen wat hij kan vinden. Kijk, je ziet dijken en dan gaat hij speuren. Wat is dat voor dan? Ja. En wat doet hij met die tollen dan? Giet er door een les ja, weet ik wat hij doet. Dan gaat hij met liggen slijpen, hier op zijn baak neerleggen en dan...
Kijk, dan handdoek, daar lagen net over de motor en ja, dat kan niet anders sloegen, dan is het natuurlijk... En wie heet die? Woela, dat is een Belg. W-O-O-L-A, Woela. Woela. Ja, Hoe komt ze dan nou aan die naam? een herplaats was dat. Dan doen ze weg, want ze al oud. Dan kost het niet meer thuis hebben. Of kost het niet, die had een klein kindje en de eerste jaar was dat fijn en toen had je er geen tijd meer voor. Ja, toen doen ze dat weg en dan kreeg je alles met en herplaatsen. De band, de voer, de riemen, alles. Maar hij hoorde al Woela toen ze hem kreeg. Dus, dan Maar dan kent ze niet mij nemen op de motor. Nee, dat kan niet. Maar dat is... Als we een afspraak hebben, als ik de motor aan buiten zetten ben, of ze komen hier, die jongens komen mij ophalen, en dan huurt de Harleys aankomen, dat knetterend geluid, dan begint hij te blaffen, dan doet hij ze verwelkomen, en dan weet hij gewoon dat je een bak voer krijgt. En dan zit hij al te wachten, hè. En dan gaan we en dan krijg je een bak voer en dan komt hij terug en dan is hij weer net zo blij, hè. Ken die goed de Liam Blieven? Ja? Hij zit wel altijd in de graas, maar hij kan het goed. Als ik 's middags om 7 uur moet gaan werken en dan kom ik 4 uur thuis, dan weet hij.